Ja, en ik weet niet wie het bij jullie zit, maar ik stond het liefst met beide benen op de grond. Maar dat geldt voor mijn eerste gasten van vandaag helemaal niet. Want zie je het namelijk metgedaan aan het NK inwieleren. Hannelore Klasberg, welkom. En moeder Sierse. Hannelore, ik vind het echt heel erg stoer. Want hoe kom je erbij om deze sport te gaan beoefenen? Ik heb hem gekregen voor mijn 8e verjaardag van mijn oom en tante. En toen heb ik hem in de winter eigenlijk laten liggen en er niks mee gedaan. En in de zomer dacht ik van ik ga het maar eens proberen. Maar dat lukte niet zo goed. Ik werd boos op mijn eenwieler. Jij werd boos op de eenwieler, omdat? Ja, omdat het niet lukte. Nee, dat kan me heel goed voorstellen. Als ik dat zie, dan denk ik dat het ging me ook nooit lukken. Maar bij jou is het uiteindelijk wel goed gegaan. Ja. Wie heeft je dat allemaal geleerd? Niemand. Ik heb het mezelf aangeleerd. Maar hoe doe je dat dan? Oefenen. Was je uiteindelijk wel heel blij met je cadeautje? Ja. Ja? Want ik kan me voorstellen als moeder zijn, Sierse, dat je toch wel denkt van... Oh, mijn kleine meisje, dat gaat ontzettend veel kapotte knieën opleveren. Een beetje, maar we hebben natuurlijk wel in overleg dat cadeau aangeboden. Het is een sportief kind en ergens had ik wel de indruk dat ze het zou kunnen. Dus ik durfde het avontuur aan te gaan. Ja, Dus, ja. Nou ja, ze heeft uiteindelijk het NK gehaald en dan ook nog goud en 2 keer brons, dus dat is niet mis. Maar hoeveel uren train je dan in de week? Eigenlijk doe ik het alleen voor mijn lol, dus ik train niet echt. Maar ik ga wel soms op de eenwieler naar school, dat is 3 kilometer. Je gaat op de eenwieler naar school? Ja. En hoe reageren de kinderen dan? Nou, de kinderen zijn er zo langzamerhand wel gewend. Maar als ik door de stad rijd, krijg ik wel heel veel opmerkingen. Zoals hou je handen aan het stuur. Ja, nou, ja, en dan? Maar fiets je dan ook echt zo? Niet meer, gewoon Niet- met mijn handen naast mijn lichaam. Ja, ik wil straks zien hoe je dat doet. Maar je zegt, je hebt het zelf allemaal geleerd, maar jouw moeder is ook je steun en toeverlaat. En mams heeft ook heel wat anders geregeld, hè? Niet alleen voor Hannelore, maar ook voor de andere kinderen. Ja, via het winterjongleerweekend van het Jongleercollectief zijn wij in aanraking gekomen met Geert Mestrom. En hij weet heel veel op het gebied van eenwielers, kan het zelf ook heel goed. En ik heb hem op een gegeven moment naar Maastricht gehaald en gevraagd van wil jij een les of 10 geven aan de kinderen waarvan ik weet dat ze een eenwieler hebben en graag wat meer willen leren. En, Maar kinderen met een eenwieler, je zegt het heel makkelijk, maar ik ken niemand. Nee, toevallig bij ons in de wijk een aantal. En als er 1 meisje mee bezig is, dan willen de vriendinnen dat ook gaan proberen. En zo hebben wij een aantal mensen aangezet tot een eenwieler, zeg maar. En ik heb ook op een gegeven moment iemand op straat aangesproken die ik langs zag fietsen. Ik dacht, hey, wil jij ook meedoen? En ja, die wilde graag wat leren. Dus Wat die is ook leuk gekomen. zeg. Ja. Maar zij zijn ook dan flink gaan oefenen, maar ze zijn niet beter geworden dan jou, hè? Nog niet. Nou, ja, dat houden we ook zo. Want ja, hoe gaat dit? Ik wil wel even zien hoe je het doet. Waar moet je als eerste rekening mee houden? Je evenwicht zoeken en goed zitten. Op de Nou, eenwieler. kom eens even hier. Ik ga Ja, of mam, houdt Ja. ze vast. Ja. 2 mooie medailles. Dat zijn de brons en dat is de gouden, hè? Ja, Goed. Nou, de basis. zo opstappen. Gaat heel makkelijk. En dan? Rijden. Rijden. Want neem eens even mee naar het NK. Want je hebt kijk eens hoe dat gaat, hé. Je hebt aan 4 onderdelen meegedaan. Ja, Waarvan je 3, inderdaad 1 goud, 2 keer Ja. brons. Wat moet je dan precies doen op zo'n NK? ja, wedstrijden houden. Ik heb meegedaan aan 800 meter, zo snel mogelijk rijden. Zo snel mogelijk. Maar hoe hard rij je dan? Waar moet ik aan denken? 15 kilometer per uur. Dat is behoorlijk. Ja, op een eenwieler is dat wel lastig. Ja. Maar dan heb je een andere maat wiel nodig. En we kijken eens even naar de beelden, want we hebben filmpjes. Wat zien we hier? De start van de 800 meter. Dit is 800 meter waar je dus zo snel mogelijk Moet 800 rijden. meter moet afleggen. Ja, ik heb er ook aan meegedaan. Dat is wel mijn leeftijdscategorie, maar we moesten in 2 keer. Dus dit is de groep voor mij. Oké, dus we zien jou niet. Dat is jammer. Nee. En dan hebben we nog iets. Slalommen. Ja, Daar heb je brons in gehaald. nee, Daar heb je goud in gehaald. niks. Oh, niks in gehaald. Oh, nou, dat maakt niet uit. We hebben slalommen. Hoe lang is dat parcours dan? Ik weet niet. Dat zijn... Ja, Oh, dat zien we hier. Ja, ja, ja. Nou, dat lijkt me toch ontzettend lastig, of niet soms? ja. Want hoe hou je je evenwicht als je dan ook nog moet gaan slalommen? Oefenen.
komt dat allemaal uit de heupen dan? Ja. Ik vind het echt heel knap. Wat vind jij het allermoeilijkste van de 4 onderdelen? 10 meter zo langzaam mogelijk. Ja, en dan moet je evenwicht ook nog houden, hè? Maar kun je dat eens even voordoen? Ja. En hoe lang moet dat parcours dan? Dat is 10 meter dan. 10 meter zo langzaam mogelijk naar de overkant. Ja. En niet breder dan 30 centimeter. Ook dat nog? Dat is ongeveer een stoeptegelbreed. Jeetje. En daar mag je dus niet uit. En je mag ook niet stilstaan. Dus je moet altijd een voorwaartse beweging maken. Want als je mag stilstaan, wordt het al makkelijk. Of als je een stukje achteruit mag of wat mag zigzaggen. Ja. Dat mag dus allemaal niet. Dus je moet constant voorwaartse beweging maken. Maar zo langzaam dat je net niet valt. En dat je net niet uit de baan gaat. Doordat je je evenwicht verliest. En Dus het is- we zien het hier inderdaad. Ja. Maar je vindt dit het allerlastigste. En dat kan me heel goed voorstellen. Maar hier win je wel goud mee. Ja. Hoe krijg je dat dan voor elkaar? Is dat puur discipline en blijven oefenen? Ja, ik denk het wel. Dan was je hier wel extra blij mee, denk ik, hè? Ja. Maar kan iedereen dit doen? Kan mama dit? Met oefenen wel. Met oefenen. Zou ik dit kunnen? Als je veel oefent. Ja, ik wil het wel eens proberen, hoor. Ja, ik ga Oké. even mijn kaartjes hier neerleggen. En ik denk dat ik mijn schoenen moet gaan uitdoen, of niet? Ja, op hakken Ja, gaat nou. het niet zo goed. Ik ben best wel een sportief meisje. Maar op een eenwieler, dat weet ik nog niet zo. Even kijken. Is die niet veel te hoog voor mij? Nee, je moet tot op je heup komen. Och, Hoe? nou, tot hier. Punt 1, ik heb al hulp nodig om te steunen. Ik denk jij weet precies hoe dat moet, hè? Ja. Oh jee, heb ik een goede verzekering? En dit zou ik dan alleen moeten doen. Oh, Ja. nou, stilstaan kan ik al. Maar wat moet ik nou... Geef eens tips, wat kan ik nu doen? Vooruitrijden. Oeh, jongens. Dit is echt ontzettend lastig. Nou ja, het is niet alleen inderdaad even... Maar je kan naar voor en naar achter schieten, hè? Ja. Hoeveel jaar heb jij erover gedaan om dit helemaal onder de knie te krijgen? Volgens mij is dit voor mij een 10-jarenplan. Lukt het nog niet? Nou, ik doe het nu 3 jaar. Nou, je hebt het binnen een week, heeft ze het uiteindelijk echt geleerd. Binnen een week. Ja. Jeetje, Mina. Ja, ik wil nog 1 keer. Ik vind het toch wel leuk. Maar ga je nou uiteindelijk ook in het circus werken of zo? Nee. Maar nou nou was ik natuurlijk een beetje te positief omdat het me net lukt, hè? Zo. Nee, ik ga dit nooit binnen een week leren. Maar wie is hier beter? Nee, ik ga het niet doen. Wie is hier beter, een mannen of meisjes? Nou, de meisjes die beginnen er op mijn leeftijd wel mee. En jongens die beginnen op een 18e ongeveer, maar die doen wel hele coole stunts. Oké. Ja, die mannen. Hey, en ga je hierna na het NK nog iets doen? Ik wou meedoen aan het wereldkampioenschap, maar ik was te laat om in te schrijven. Dat is jammer, dan ga je het volgend jaar te doen. Ja, Nou, waarschijnlijk. dan wens ik jou heel veel succes. En als je daar aan meedoet, laat je het ons even weten. Ja. Nou goed, hey, dankjewel. Ook moeder, fijn dat u hier was. graag gedaan.